Zo eventjes snel gedachteloos je skis inpakken de avond voordat je op wintersport gaat. Nee, niet doen. Dat zegt de wintersportspecialist hier in Bolsward. Ach, wordt meteen met gejuich ontvangen. Hey Jorren. Hey Koet. Jorren, luister eens. Heel veel mensen met eigen skis, die zetten na de wintersport hun skis in de garage en halen ze pas weer tevoorschijn als ze weer gaan. Wat gaat daar nou mis? Ja, om je ski in optimale conditie te houden, is het beste om ze direct na je vakantie te laten waksen en slijpen, zodat je staalkanten niet kunnen oxideren, geen roestvorming en dat je balaag niet uitdroogt. Dus jij zegt eigenlijk niet vlak voordat je weer gaat, maar direct nadat je bent geweest? Als je hem direct na je wintersport langsbrengt om te waksen en slijpen, kunnen de staalkanten niet gaan roesten. De beschadigingen die je in je belaag hebt, slijpen we eruit. En door de wakslaag op je belaag kan die niet uitdrogen. En je bent meteen klaar om de volgende keer weer te gaan. Maar eerlijk gezegd heb ik me dat zelf ook nooit gerealiseerd. Dat dus dit ook, die belaagkant, dat het ook kan uitdrogen als je ze gewoon opgeslagen hebt. Ja, dit is een minuscuul membraan met als het ware poriën. Die we door het slijpen openmaken en met het waksen als het ware weer dichtmaken. Ja, ik zit te denken wat ook een voordeel is. Als je nou bijvoorbeeld gewoon onverwacht door vrienden gebeld wordt van nou, kan jij morgen, heb je tijd om morgen te gaan, dan zijn ze er altijd klaar voor. Als ze klaar staan, dan kan je zo weg. Ja. Goed, ik heb nog een tip voor je. Nou, dat is altijd fijn. Heb jij op wintersport wel eens last van koude handen? Nou, bijna niet, want ik heb meestal goede handschoenen. En heb je dan een handschoen die goed ademend is en wind- en waterdicht? Ja, ik denk dat het is dan, ja. Ja, want dat bepaalt inderdaad de kwaliteit van een handschoen. Een handschoen die goed ademt zorgt ervoor dat je hand niet te warm blijft. En die wind- en waterdichtheid is ook zeker iets niet om te onderschatten. Ik ga ze eens proberen. Zeker, veel plezier ervan alvast. Wil jij weten waar je in Nederland alle wintersport speciaalzaken kunt vinden? Kijk dan op snowmagazine.nl voor de winkel bij jou in de buurt.